Welkom bij freephotoshopLessons.nl. Ik heb in deze venster een stukje tekst geschreven, maar je kunt ook een foto openen. Ik ga naar deze cirkel, waar je ook de rechthoek hebt en wat andere die je kunt kiezen. Maar ik kies voor ovaal. Daar hou ik shift in en ik trek een cirkel. Dan pak ik een pijltje linksbovenin en ik doe de cirkel zo plaatsen dat de letters in het midden staan. Dan ga ik naar de T van tekst. Ik klik op de cirkel en ga schrijven. Oké. Daarna klik ik even de 1 aan, de eerste laag, en dan ga ik weer terug naar de tweede laag. Nu zie je de tekst hier tevoorschijn komen. Dan ga ik onderaan naar de FX en ik kies voor slagschaduw. Hiermee kun je schaduw maken in de letters. En als je het goed hebt gedaan, dan klik je op OK. Op het moment dat ik op de bovenste selectie klik, zie je dat de lijn volledig weg is en dat de letters toch meegeschreven staan. Succes ermee!